Goeiedag en welkom bij een nieuwe aflevering van Q-Time. Vandaag praat ik met Celina Darsson van Quartzi Consultancy. Heel interessante naam, ben benieuwd waar dat vandaan komt. Dat ga ik zo direct aan haar vragen tijdens ons gesprek. Quartzi Consultancy houdt zich tegenwoordig ook nog bezig met het organiseren van events. Dus daar gaat Celina vandaag met ons over praten in deze aflevering van Q-Time. What me is a little Q-Time. Celina Darsson, welkom in Q-Time. Vertel ons wat meer over Quartzi Consultancy. Ik vind het een hele aparte naam, dus je moet ook even vertellen over hoe je aan die naam komt. Oké, ik zal beginnen met Quartzi Consultancy. We zijn dus eenmanszaak, heb ik opgericht op 21 april 2021. We hebben verschillende dienstverleningen, waaronder project management, event planning, teambuilding en het verzorgen van soft skill trainingen. En de naam Quartzi, ik heb een mijnbouwkundige achtergrond. Ik heb dus mijnbouw gestudeerd. En Quartz is het gesteente waarin er goud wordt gevonden. Laat me zeggen, veelal. Er wordt Quartz wordt vaak geassocieerd met goud. Laat me dat goed zeggen. En C is van Celina. En ik ga altijd voor goud. Dus ik dacht, hey, Quartzi, Quartzi. Oké, dus je blijft een beetje true tot je mijnbouwkundige achtergrond. Ja. Oké. Maar waarom doe je niks met je studie eigenlijk? En dat vind ik juist zo spannend en anders. Ik doe nog steeds mijnbouwprojector. Dus management is niet gelinkt aan een bepaalde sector. Okay. Dus mijnbouwprojecten kunnen we dus nog aannemen. Oké. En als je praat, want je noemde daarnet een woord en je zei soft skills. Wat zijn soft skills? Trainingen. Oké, soft skill trainingen, dan denk je dus aan trainingen zoals communicatie, klantvriendelijkheid. Dus alles dat als het ware niet praktisch gericht is, dus dat je praktisch in het veld bezig bent, maar echt trainingen die te maken hebben met de bevordering van in principe employees, vooral. We lichten ons veelal op employees om hun skills te ontwikkelen. Skills. En dan denk ik dat ook gelijk aan de 21st century skills die nowadays vereist zijn voor veel administratieve werkzaamheden. Ja. Dus eigenlijk zijn het skills die niet direct te maken hebben met een product of een dienst, maar die eigenlijk een beetje meer persoonlijkheidsvorming inhouden. Yes, ja, en die kan je natuurlijk ook toepassen op de werkvloer. Ja, oké, je zei in het begin dat je een eenmanszaak bent, maar hoe doe je dat allemaal in je eentje? Ja, dat is een eenmanszaak. Dat is een bedrijfsvorm WKKF. Ik heb dus geen employees in dienst, maar op projectbasis mag je dus wel part-time mensen een beroep doen op werknemers om de werkzaamheden in te voeren. Dus bijvoorbeeld als ik een evenement heb, mag ik dus daar wel een catering team inhuren om de werkzaamheden te doen. Ja. Eigenlijk in partnerschap of in dienstverlenersverband. Verband, dat klopt. Oké, dus je doet soft skill trainingen, kan ik me herinneren. Projectmanagement, wat voor soort projectmanagement, wat niet mijnbouw alleen doe je, maar wat voor soort projectmanagement is nog meer jouw specialiteit? Basically hou ik van uitdagingen. Ja. Dus het project is welkom. Je past dezelfde project management skills toe, alleen aan verschillende experts. Dus ik zeg maar wat, als het een bouwproject is, ga je natuurlijk in zee met een aannemer. Ik heb bijvoorbeeld ook een verkavelingsproject, waar ik dus ook project manager ben. Onlangs ook eentje bij de overheid. Dus het is heel divers en dat vind ik dus het leuke aan project management. Want basically dezelfde skills toe, alleen is het een andere sector. Ja. Oké, dus project management hoort het een van je diensten, de soft skills trainingen hoort het een van je diensten, event coördinatie. Vertel ons daar wat meer over. Oké, event planning is mijn baby. Ik hoor van give people a good time, om het zo te zeggen. Dus het gaat dan veel om het organiseren van feestjes. We zijn nu in december, dus kerstdinners, meetings. Iemand heeft me laatst zelfs gevraagd voor een begrafenis. Weet je, dat was wel een beetje zo contradicting, right? Maar het gaat dus echt om het organiseren van evenementen. Baby showers, gender reveal
cocktail parties. En dat gaat dus erom bij de klant. Wij dus de klant om de lasten van de werkzaamheden van het organiseren. Mm-hmm. Oké, okay. Maar boy, je ligt op wanneer je over feestjes praat, hè? Dus volgens mij is dat je passie. Ja, het is gewoon leuk, vooral aan het eind van het feestje. Of eigenlijk tijdens het evenement kan je merken dat mensen al genieten van de avond. Dat voel je wel echt goed, want je weet dat je dus goed werk hebt verricht en mensen dus blij naar huis gaan. Oké. Okay. Dat is waarvoor we staan. Oké, okay, maar je weet, dus die begrafenis, heb je die wel of niet georganiseerd uiteindelijk? Ja, dus die begrafenis, het was niet helemaal mijn taak om het te organiseren, maar we moesten dus meer decor doen. En aan het eind hebben een paar mensen me dus gezegd van, easy, en het zag er goed uit hoor. En ik was like, weet je, het is zo contradictie. Dus ik heb wel mijn bijdrage geleverd. Maar het voelde wel een beetje weird aan, want wanneer je denkt aan events, denk je eigenlijk niet aan sadness, weet je? But it's part of life, it's part of... Ja, maar niet alleen maar dat. De mensen die verdrietig zijn, die kan je ook op een andere manier zich goed laten voelen over de dag zelf. Dus ja, zo klopt. Zou je het moeten zien. Klopt. En ja, er was nog een andere service die je aanbood toen je in het begin de opzomming maakte. Team building. Tell me about that one. Oké, teambuilding, dat heeft alles te maken met teams, het zij op de werkvloer, hoeft niet speciaal een bedrijf te zijn, kan een sportvereniging zijn, het kan gewoon een groep met vrienden zijn die dichter bij elkaar wil groeien. Daar moet je de sportie voor hebben. We hebben verschillende teambuilding sessies, indoor, outdoor en we moesten laatst ook zelfs een paar icebreakers online doen, want nu is het een beetje een online wereld vanwege de COVID-19 situatie, dus we proberen het ons ook dus aan te passen. Maar het gaat er dus om dat wij sessies doen, organiseren om teamgeest te versterken. Mm-hmm. Oké, okay. Geef een voorbeeld van een icebreaker, hoe je dat zou doen in een teamverband online. Vertel ons hoe je dat zou doen. Online. Ik vraag bijvoorbeeld naar babyfoto's van de attendees. Ja. Een foto, je plaatst hem dus in een presentatie en de rest mag dus raden welk teamlid het is. En natuurlijk weet babyfoto's of kinderfoto's kunnen soms heel grappig zijn, weet je, of een post-its geeft en dan krijg je ook dat ze elkaar dan ook zo lekker teasen of plagen. Dus dat is één van ze. Ja. Oké, okay. Die zijn hele leuke. Die zijn hele leuke. Maar luister, jouw bedrijf bestaat pas 6 of 7 maanden. Je bent wel echt pas begonnen in coronatijd. Hoe was dat voor jou? Het was uitdagend. Natuurlijk, die stap nemen naar ondernemerschap is altijd een uitdagende stap. Want dat betekent dat je dus zeker niet, om het zo te zeggen, in de rond voor het aanzien. Maar I felt that the time was now. Like, right now. Ik had echt zoiets van, ik moet niet wachten. En als ik dus terugblik naar april, dus dat ik dus officieel gestart ben, mag ik zeggen dat het vrij goed is verlopen. Dan moet je wel erg goed gefundeerde, om het zo te zeggen, besluiten nemen, wel overwogen besluiten, moet je wel nemen, omdat je niet, je start en je wens is dat je alleen maar blijft groeien. Weet je, en daar heb je ook naartoe. Dus het was wel uitdagend, maar ik ben blij dat ik het besluit heb genomen. En welke mensen hebben tot nu toe hun weg naar jou gevonden? Want ik kan me voorstellen dat bedrijven zeggen van, je bent wel een beetje jong, misschien moet je wat meer ervaring opdoen. Krijg je dat ook? Laat me zeggen, tot nu toe heeft niemand dat tegen me gezegd. Misschien zeg je af en je vertelt me waarom, dus dat kan. Maar tot nu toe heb ik nog niet gehoord van je bent nog te jong of je bedrijf is nog te jong. Ik weet wel dat het echt een vereiste is, maar dat is ook een van de redenen waarom ik me heb ingeschreven. Als je met grote bedrijven in zee wil gaan, is een vereiste dat je ook echt ingeschreven staat bij KKF. Weet je, en ik merk dat op het moment je een KKF-uitreksel kan overleggen en natuurlijk, bijvoorbeeld bij het project van de overheid, die hebben dus natuurlijk ook naar mijn CV gevraagd, want al is je portfolio van je bedrijf nog niet zo lang, om het zo te zeggen. Ik heb ook een persoonlijke CV, ja, natuurlijk. Weet je, dus ik denk dat op die manier dat dus opgevangen wordt. Ja, oké. Okay. Very nice. Wat wil je allemaal nog gaan bereiken tot slot met Quartzy Consultancy?
Nou, mijn grootste droom dat het wel is dat het moet worden Quartzy Group of Companies. Oké dan. Ambitious Waarmee ik much. dus, ja, waarmee ik dus verschillende business units heb, zoals ik heb aangegeven. Ik plan events, nu moet ik steeds op zoek naar een andere locatie. Dus dat is ook echt een droom van me om eens mijn eigen locatie te hebben om events te verzorgen. Eigen trainingsruimte, weet je, dus op die manier. Ik heb nu al mijn kantoor, Tamara Trede. En natuurlijk is dit het eerste kantoor. We gaan dus natuurlijk voor die 4 of 5 verdiepingen. Dus mijn visie voor het bedrijf. Maar belangrijk is ook dat ik ook echt heel vaak bezig ben met jongeren. En via mijn bedrijf wil ik ook wel dus veel teruggeven. Weet je. Dus dat is ook echt iets dat ik meeneem om terug te geven. Want als jij op een bepaald niveau bent, moet je vooral degene helpen die opkoming zijn. Goed zo. Aan ambitie geen gebrek, Silena. Heel erg veel succes toegewenst met je dromen. Ja. Je bent nu net een paar maanden oud. Laten we kijken als we over een paar jaar via een of ander medium de opening van jouw eigen locatie zien. Heel erg veel succes ermee Oké. toegewenst. Yes. Maar Thank you. gedrevenheid, daar zal het niet aan ontbreken met jou. Succes ermee. Dank u wel. Oké, bye. Bye-bye. What made is a little cute time. Tot zover een gesprek in Q-Time met Silena Darsson. Deze ambitieuze, hardwerkende jonge dame die heeft een heleboel in petto voor de komende tijd. U heeft het gehoord. Ze doet aan verschillende vormen van dienstverlening, eventplanning, training, projectmanagement. Dus Quartzy Consultancy. Zoek ze op. Jong bedrijf, maar we moeten onze eigen jonge Surinaamse professionals stimuleren en steunen, zodat ze de kans krijgen om te groeien. Zoek ze op en wie weet kunnen zij ook een keer iets voor u betekenen in de toekomst. Bedankt voor het hebben willen kijken naar Q-Time. Tot de volgende aflevering.